Nu wil ik mijn patio hier een beetje affixen. Nu wil ik je een wijzen waar ik dat doe. Nu is dit hier ladig. Nu wil ik je een wijzen waar ik doe al die planten en zo wat hier nap. Nu wil ik je aanvangen met deze pots te vormen. En dan wil ik nog meer wijzen. Nu heb ik deze eine nieuwe pot hier. En dat is mijn, laat me tournier. Zo nu wil ik die vormen. Ik ga hier een donkergruin, wit en bruin. Wat je dat wijzen. Ik had je dat vergeten te wijzen. Ik had het te veel vormen op. Zo nu doe ik een SOS-pad. Nu doe ik dat te opwaschen. Hier, nu heb ik dat afgescheerd. Met dat SOS-pad. En die laat dat veel beter. Je hebt mij deze plant hier gekocht voor $7,99. En dan wil ik dat doen aanplanten. Ik wil je dat wijzen. Zo nu heb ik dat hier aangeplant. En dat noemen ze een bonsai. Zo nu wil ik dat wassen laten ze staan. En vanavond heb ik dus een pineapple plant gevangen. En check maar naar dit. Isn't that beautiful? Nu wil ik maar zien waar die wordt wassen. En nu heb ik dit hier verrecht. Ik wil zelfs dat film slowly, but dat wordt hier te schrikkelijk heet. So nu wil ik je bloos wijzen wat ik hier ga je doen. Dit flower sign heb ik je mooi gemerkt. Dat is al een paar maal heb ik dat moest opnemen. Wird even gevallen. En deze schieven, deze parts gleich ik zei, wenn diese wit zijn.
Jag har inte en pudding av mig napp det att. Jag har här dessa fadren. Faders. Dessa kassens du här han. Jag har inte någon plant. Nu kan jag det skeppswatchen. Kom till Grote Pili Islander kapten hinan. And hier har ik nu mijn chalkboard aan de wand op. Daar heb ik een paar jaar terug gemerkt. Kan je wat schrijven. Ik heb dat chalk hier op een strang. Nu heb ik dat chalkboard hier voorgenomen. Nu heb ik dit hier laten gaan. Ik geloof ik leg dit hier beter. En nu heb ik hier een klein tas. En de zesde verkoopt me dit. Voor $50. Kan ik mijn thee hier drinken. I hope you enjoyed this video. Now, well, you know, Amazon. Bye-bye.